Nikkei Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, en vandaag hebben wij ook DA91 op het veld hier in Nikkei, ja, tot in Nikkei. En het zijn dus, ze zijn hier gekomen voor de meet and greet. Natuurlijk is het verkiezing en ze zijn ook voor de propaganda hier. En wij zullen dus zo meteen een gesprek hebben met de coördinator van Nikkei. Kijkers, wij zijn hier met de coördinator van Nikkei, de heer Glenn Mangali. Natuurlijk ook van de DA91. Meneer Mangali, hoe ziet dat nu af verkiezingen komen zelf en ook DA91 is op straat. Maar laten we even kijken naar Nikkei. Net Mireikong en Apassi Nobeboom. Passi Nobong. Anoboom. Heel productiegebied, dat Passi Nobong. Dus ook dat moet veranderen. Hè? Ja, ja. En ja, dus onwaarschijnlijk komt in een systeem dat dit. En hoe lang zijn de straten al zo slecht? Nou, het is jaren en dag dat het zo, de wegen worden niet onderhouden. En men belooft, maar er gebeurt niks. Het is een productiegebied, Nikkei produceert alleen. Het is heel belangrijk dat we ook goede wegen hebben, tenminste. Inderdaad, ja, ja. En ja, dus een belangrijk district zijn naar Nikkei. Dus als je eventjes nagaat, er wordt heel weinig aandacht aan ons gegeven. En waaraan denkt u dat dat ligt? Misschien omdat het ver is?
Zo, Want het if we kan look... verschillende oorzaken Ja. hebben, want we leven in een politieke tijd. En je zag, mensen kijken ook waar ze beter aan hun trekken komen. Ja. Dus, maar if you want jouw ontwikkeling, dan aan heel die je moet checken toch? Aan een gebied. Helemaal. Ja. En hoe staat het met Nikeri qua de movements van DA91? Ziet u dat van AIS, maar D? Ja, dus men ziet wel dat er nu een verschil is. Maar is langzaam maar zeker heeft men meer vertrouwen in DA91. Want je ziet het verschil. We hebben eerlijke mensen, we hebben een sterk leiderschap. En je moet ook toe een track record voor ons partijprogramma. En er is een duidelijk verschil daarin. Dus uiteindelijk, je hebt ook veel mensen die zwevende kiezers. De mannen gaan stemmen dus moro, want ze hebben vertrouwen verloren. Maar het is hoe je de mensen benadert en hoe je, weet je, het vertrouwen weer kan wekken bij de mensen. Ja, ja. En dan begint het eigenlijk bij onszelf. En als u kijkt naar Nikeri, heeft u woont hier natuurlijk. En zijn er behalve de wegen, zijn er andere problemen waarmee Nikeri te kampen heeft? Ja, er zijn zoveel dingen die beter kunnen. Als je ontwikkeling wilt brengen, denk bijvoorbeeld aan de weg naar Apora. Ja. Denk bijvoorbeeld aan toerisme. De rijsector. Het is elk krop weer een probleem met die padieprijs hier. Dus al die dingen kunnen beter. We hebben ook een goed uitgebouwde plan daarvoor. Dus het is gewoon aanpakken geblazen. Oké. En geen beloftes. Ja. En u denkt dat DA91 die change wel kan brengen? Ja, tuurlijk. Daarvoor staan we hebben een routekaart. En daar is het duidelijk te zien ook. En voor elke facet heb je een goede onderbouwing. Ja. Dank u wel, meneer Mangali. Ja, graag gedaan. Fijne dag verder. Dank u wel. Kijkers, dat was meneer Glenn Mangali, coördinator van Nikeri, natuurlijk DA91. U hoort het, er zijn heel wat problemen binnen Nikeri, maar natuurlijk is DA91 vandaag ook op het veld om de mensen te overtuigen dat het anders kan. En de mensen geloven daarin dat het ook anders kan. Dus laten wij kijken. Wij zijn nu nog een paar maanden voor de verkiezingen. Kijkers, Krishna Lakpat van Kulturu TV. Ik wens u een fijne dag verder. Una de Westranamang, vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. www.kulturu.com for the generation then.